Deze tomaat kan wel een steuntje in de rug gebruiken. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik de steunpalen voor de tomaat maak. Het is eigenlijk super simpel, maar het is wel handig als je wilt voorkomen dat ze gaan omvallen. Goeiedag lieve mensen en welkom terug naar Jaspers Bloestuinmagie. Laten we beginnen. Om de tomaten een steuntje in de rug te geven, gaan we eerst palen in de grond zetten. Daarvoor pakken we dit soort palen. Om ze in de grond te zetten hebben we natuurlijk gewoon een grondboor nodig. Dus die hebben we er ook gewoon bij gepakt. Daarnaast gaan we ook nog aan de gang met verschillende benodigdheden, zoals bijvoorbeeld latten die we erbij gebruiken om de palen wat langer te maken. Omdat we hier in een tunnelkast zitten, dat dak zit een beetje hoog. We willen wel dat we de juiste hoogte behalen. Dus dat gaan we op die manier bereiken. En we hebben ook een rolletje touw nodig om het allemaal omhoog te binden. En natuurlijk een boormachine of schroevendraaier om de schroeven vast te maken. Om de palen in de grond te zetten, zodat we de tomaten steun kunnen geven, hebben we natuurlijk een grondboor nodig. Ik meet het nooit echt helemaal exact uit, maar ik zorg er wel voor dat het gewicht in elk geval zoveel mogelijk door de palen wordt gedragen. En niet dat het aan de buitenkant van de balk iets te ver uitsteekt. Dus zet het een beetje in het midden, maar niet te ver naar het midden toe. Daar ging bijna de tomaat. Oké dan. Ongeveer die afstand moet je aanhouden. Dan komt dat helemaal goed. Zo, nou, we zijn behoorlijk diep gegraven. Je kan het ook zien, daar onderin zit echt van dat leemrijke, beetje geelachtige klei. Kun je het goed zien. Ja, hier bovenin hadden we juist wat van die echt mooie losse grond. Hier, ja, als je de bodem verbetert krijg je dat vanzelf. En dan gaan we dus de paal erin zetten. En die paal die doen we behoorlijk diep. Want er komt heftig veel gewicht aan. Er komen echt hele zware tomaten aan. Deze vleestomaten die geven behoorlijk wat gewicht. En we willen voorkomen dat die palen omgaan door het gewicht. Dus ja, we moeten er wel voor zorgen dat die behoorlijk stevig staan. En daarvoor moeten ze diep in de grond, zodat ze ook veel gewicht kunnen dragen. En dan hoeven we alleen nog maar die palen aan te aarden. En als we dat hebben gedaan, kunnen we er ook nog voor kiezen om daarna een beetje water eromheen te doen. Zodat die aarde ook echt goed op die paal aansluit. Op die manier zorgen we ervoor dat die goed stevig staat. Ik kan ook nog een beetje eraan drukken. Doe ik hier wel in verband met die een beetje voorzichtig. Maar ja, een beetje aandrukken en dan nog wat water geven. Ja, water geven, gewoon aanwateren. En op die manier zorgen we ervoor dat die paal goed stevig komt te staan. Dan kunnen we hier de lat op gaan bevestigen. Ik zie ook hier en daar nog een klein beetje houtas wat ik toe heb gevoegd. Dat is speciaal voor de tomaten. Houtas, dat is echt een soort ja, zwart goud voor je tuin. Naast dan wormenmest natuurlijk. Daar ga ik nog een keer uitgebreid op. Nou, we zijn al bijna klaar. Nee, geintje. Deze hier staat los. Die gaan we wel nog even vastmaken. Omdat dit hout relatief snel kan splijten, ga ik hem eerst met een klein boortje voorboren. Dat er vast gaatjes in zitten. En ook even deze voorboren, dat het wat makkelijker erin kan draaien. En dan ga ik daarna met de schroeven die ik erachter alvast klaar heb liggen, de paaltjes vastmaken. Dus dat gaan we nu even snel doen. Je kan het ook allemaal netjes uitmeten, maar als het maar stevig staat, is het efficiënt genoeg. Het werkt, dus het werkt. Ik vind het zelf het makkelijkst om gewoon eerst de schroef er doorheen te doen en ze dan op precies dezelfde punten op de paal aan te schuiven, maar doe het op de manier die je zelf makkelijkst vindt. Wow. Ik denk dat die wel stevig genoeg zit.
En dat doen we voor de volgende paal precies hetzelfde. Tadaa! En zo hebben we ook deze klaar. We hoeven alleen nog maar het balkje erbovenop te gaan doen. Dus dat gaan we ook even snel doen. Oh ja, en die kan het best ook voorboren. En stel nou dat je dit in je uppie moet doen. En je denkt, ja, hoe moet ik dat nou doen? Als ik hier zit te boren, dat werkt niet. Dat ding schiet naar beneden. En dan kan je hem hier even snel met een touwtje vastbinden. Dat hij in ieder geval even tijdelijk hangt. Dat is ook hoe ik dat met deze hier heb gedaan. Het touwtje hangt er alleen nog steeds. En ook voor die balk geldt dat we hem dus even voorgeboord hebben. Dat ik dus het schroefje er doorheen duw. En dat we hem dan pas aansluiten en aan beide kanten in één keer flop flop erin doen. Wel die juiste gat pakken. Ja, we zijn zo goed als klaar. De steunpalen staan. Nou is het alleen nog een kwestie van de touwen ophangen en ervoor zorgen dat we de plantjes geleiden. Dus ik ga jullie nog even laten zien hoe ik dat doe, want dat is ook wel handig om te weten natuurlijk. En nu de steunpaal staat, is het tijd om de tomaten op te gaan binden. Nou, we pakken een rolletje touw erbij. Die leggen we gewoon even op de grond. En dan houden we zo de touw omhoog. Nou, je hebt dus de mastworp. Dat is een relatief makkelijke knoop die je kan gebruiken. En dat zorgt er eigenlijk voor dat de touw zichzelf strak trekt als er op een gegeven moment druk op komt te staan. Dus je kan hier aan zo hard trekken als je wil. Dat zorgt er alleen maar voor dat hij strakker komt te zitten. En hij is relatief simpel te leggen. Dus ja, die gebruiken we gewoon aan de bovenkant. Dan pakken we even hierachter een mesje erbij. Daarmee zorgen we dan ervoor dat we hem hier aan de onderkant op ongeveer de juiste lengte af kunnen snijden. En dan is het eigenlijk het handigst om er niet daadwerkelijk een knoop van te maken, maar om echt de plant er een beetje in te hangen of glijden. Je hebt tuinbonen, of niet tuinbonen, maar juist klimbonen. Die gaan specifiek tegen de wijzers van de klok in. Dus als je die ooit moet opbinden, dan kan je dat het beste tegen de wijzers van de klok in doen. Dus voor een tomaat maakt het niet heel veel uit. Maar omdat het voor bonen wel uitmaakt, hou ik liever de manier voor bonen aan. Zodat ik het bij bonen ook niet per ongeluk verkeerd doe. Omdat ik het gewoon standaard op die manier doe. Maar ja, dat is dus afhankelijk van eigen voorkeur. En dan binden we eigenlijk gewoon dit touw. Ja, dat halen we er omheen. Zorg ervoor dat we boven de tros zitten, zodat we niet per ongeluk de touw zo vloep de tros eraf trekken. Dat is nogal zonde. En op die manier gaan we gewoon zo om de hele stam heen. En als die plant straks groter wordt, dan blijven we dit volhouden. Dan gaan we hem iedere keer in dat touw draaien, erin draaien gewoon. En op die manier zorgen we ervoor dat die plant zeg maar, echt in het touw gaat hangen. En dat zorgt dan voor de stevigheid. En op die manier kunnen we hem helemaal omhoog geleiden. En dat gaan we eigenlijk met alle planten hier doen. Zo, de touwen die hangen. En dan is het jullie heel misschien al opgevallen. Bij sommige van deze planten zien we aan de zijkant dat er een soort kleine scheutjes in groeien. Daar heb ik al een keer een short gemaakt over tomatendieven. Maar het komt erop neer dat die kleine scheuten energie van de grote moederplant afhalen. Je kan bij de bladeren zien in de oksels. Als je mijn vijgensnoeien video hebt gezien, dan weet je precies wat oksels zijn. En daarin zie je dus dat dit soort kleine scheutjes groeien. En die halen dus de energie weg van deze grote hoofdstam, waar ook al deze bloemtrossen opkomen. Hier zie je er een, hier zie je er een. Er gaan er nog heel veel opkomen. En we willen voorkomen dat ze die energie stelen. Dus die diefjes, die breken we er zo heel mooi af. En dan kunnen die weg. En omdat tomaten best wel gevoelig zijn voor Phytophthora, kan het ook verstandig zijn om de onderste bladeren die de grond raken, of andere plantjes, als ze relatief dicht op elkaar staan, eraf te halen. Doen we wel pas als de plant al een beetje op formaat is, dat je ongeveer 1/3 maximaal weghaalt van de bladeren. Dus bij zo'n plant van dit formaat haal ik maximaal dit stukje aan bladeren weg. Want ja, dat is ongeveer 1/3, dat dit stuk wel gewoon blijft zitten. We willen voorkomen dat ze ziek worden doordat te veel bladeren in elkaar hangen en die verdampen van alles. Krijg je heel veel hoge luchtvochtigheid lokaal en dat zorgt voor Phytophthora. Dus die onderste blaadjes hier, die halen we er netjes van af. En dan zal je zien dat de plant een heel stuk luchtiger wordt. Kijk, er komt hier zelfs gewoon nog een dief tevoorschijn, die halen we ook weg. En ja, dit geeft gewoon de plant net wat meer kans van slagen om langer te blijven leven. Tada! Nou ja, dit blaadje mag eventueel ook nog eens net wat losser. En dan gaat dat vanzelf wel prima doorgroeien. Oké, het laatste blaadje was misschien toch iets te veel. Maar maakt niet uit, komt wel goed.
Zo, hij staat. Het steuntje in de rug voor de tomaten. Nou, ze staan nu nog hieronder, maar die gaan makkelijk hier naar boven groeien. En als ze helemaal hierboven zijn, dan gaan we ze nog een keer overheen hangen. En dan gaan ze nog een keer terug omhoog. Dit worden dingen van meer dan 6 meter. Dan gaan jullie de toekomst op mijn kanaal nog terug kunnen zien. Hartstikke bedankt voor het kijken, lieve mensen. En hopelijk tot de volgende keer. Ik heb eens een keer het gat gebruikt. Ja. Even opnieuw.